is a tipsy gypsy. You know it. Ik je me vertellen, nog een teren van Aaipop. Die is hier. Dat ben ik dus. Dit is Jan Kloosterman. Die zit er altijd op. Oh, Jan die zit er altijd. Test. Jan Peel, wat reclameert. Maar dat waren we net zo hier. Heb ik echt zo'n dikke kop? Ja. Vishaai-effect. Ja. Oh, dat is. Zo. Maar ja, nee. Zeg eens even. Mooi. Oh, Pop, doe dat uit. Dan kijk mooi waarom je, op mijn heren was binnen. Dat is de rij. De reg, ja. Wat dan? Dat ben wij. Jachten uit. Oh, spiegelbeeld. Nou, de laatste 14 seconden binnen voor testbeeld.